Hoe krijg jij meer abonnees op YouTube? Dat vertel ik je nu. Hey, ik ben Michel van Check & Media en zoek jij de beste tips en het beste advies op het gebied van YouTube? Denk er dan eens aan om te abonneren en klik op die bel om op de hoogte te blijven als er een nieuwe video uitkomt. In deze video vertel ik je hoe je meer abonnees op YouTube kunt krijgen. In feite is het heel simpel. Ga een samenwerking aan met een andere YouTuber of met meerdere YouTubers. Zie je natuurlijk denken, een samenwerking? Ja, een zogeheten collab. Ik heb het ook gedaan, mij beviel het uitstekend en ik heb er zeker meer abonnees en meer views door gekregen. Maar hoe moet je dit dus nu aanpakken? Nou, heel simpel. Een samenwerking is heel erg belangrijk en het kan je echt helpen om meer views te krijgen en meer abonnees voor je kanaal. Meer abonnees, meer views, meer kijktijd. Dus dit is altijd beter om richting die 1000 abonnees te gaan en die 4000 uur kijktijd die jij nodig hebt om je kanaal te monetizen. Hoe meer kijktijd jij krijgt, hoe meer kans jij ook komt in de rechter kolom bij de suggested video's van een ander kanaal. Hé, dat wil jij toch ook? Als allereerste moet je gaan netwerken. Dus ga op YouTube kijken naar iemand die hetzelfde onderwerp als jij bedrijft. Dus bijvoorbeeld, heb je een gamingkanaal? Ga naar andere gamers en geef commentaar op hun video's. Hou het commentaar netjes en vind je video leuk, geef positief commentaar en geef altijd een duim omhoog. Je kunt diegene, de YouTuber dus, hiervan op de hoogte stellen. Maar hoe doe je dit? Heel makkelijk, in je commentaar zeg bijvoorbeeld, hey, duim omhoog of thumbs up. Dus geef heel makkelijk en opbeurend commentaar en zeg dus, hey, leuke video, duim omhoog. Of, hey, nice video, thumbs up. Dus dan heb je dubbel kans dat mensen dat zien. Want als je een duim omhoog geeft, dan krijgen ze al een melding van, hey, die en die heeft een duim omhoog gegeven. En als je dus ook nog even zegt in je commentaar, en diegene die leest dit, dan heb je dus dubbel kans dat jij dus misschien ooit wel een samenwerking met hem gaat doen. Wie weet. Ga dit dus een tijdje doen. En krijg je antwoord terug, dat is alleen maar mooi meegenomen. Als je antwoord terugkrijgt, wat gebeurt er dan? Andere YouTubers zien ook van, hey, die YouTuber geeft antwoord op die andere YouTuber. Wat heeft hij voor een kanaal? En misschien vinden ze jouw kanaal ook wel interessant en gaan ze weer abonneren op jouw kanaal. Als je dit nu een tijdje gedaan hebt, ga dan naar het overgedeelte van een kanaal, of de about section, en ga ze eens mailen. Heel vaak hebben YouTubers daar een mailadres beschikbaar. Vraag ze dan eens via de mail van, hey, heb je zin in een samenwerking? En werk dan met z'n tweeën uit wat je gaat doen. Een hele makkelijke samenwerking is, jij maakt een intro en diegene maakt een video voor jouw kanaal. Dat heb ik ook al een paar keer gedaan. Jij voegt dan uiteindelijk de video samen, jij maakt er één grote video van. Maar vergeet niet die YouTuber natuurlijk te bedanken, dat is wel zo netjes. Mijn kanaal is hier zeker van gegroeid, bekijk daarom ook dus mijn afspeellijst met mijn samenwerking met andere YouTubers. En ik weet zeker dat jouw kanaal er hier ook van gaat groeien. Wil jij meer van dit soort video's zien? Druk boven in de hoek op het infokaartje en ik zeg dankjewel en ik check je later.